ik zit hier met mijn Matroeska poppetjes en we gaan dus beginnen met de volgende kaart, het Doolhof. Het Doolhof. Dat is hem, het Doolhof. Tenminste, ik wil wel zeggen, ik zeg altijd het Doolhof, ik vind het gewoon een doolhof. Alleen, in de beschrijving staat labyrint, en dat is Engels, maar ook Nederlands in feite. Alleen met een H minder. Maar ik heb dus doolhof vertaald, tenminste, hè? En dat is maze in het Engels. Dus dat is geen labyrint, maar ik vind het zelf een doolhof. Ik noem het in ieder geval altijd een doolhof. Kan zijn dat je zegt, nou ik noem het het labyrint, maakt allemaal niet uit. Het gaat om dezelfde kaart. En laten we eraan beginnen. Nou, ik vind het sowieso een hele leuke kaart hoe die getekend is. Ik trek hem ook heel vaak voor klanten. En ja, wat zie je erop? Nou ja, ik vind dus dat je er een doolhof op ziet met 4 mensen. Het zijn 3 vrouwen en 1 man. Die ene vrouw die staat helemaal zo in het midden. Onder een gouden kleurig prieeltje, zo moet ik ze zeggen. En ze is een beetje aan het wachten. Ik zie dan dat ze in het midden van de doolhof staat, zeg maar. En ja, de rest is een beetje aan het, zeg maar aan het wandelen om uit die doolhof te ontsnappen, om het zo maar eens te zeggen. Super mooie kaart, super leuke kaart, tenminste in die zin. Interessante kaart, laat ik het zo zeggen. Oh ja, en dan vliegen 3 duiven. Die vliegen er boven het prieeltje nog eens extra. Zie je? 3 duifjes. Nou, laten we beginnen. We gaan een korte beschrijving doen. Ja, een korte beschrijving, best wel een lange beschrijving. Dat Giro Moschetti heeft het echt wel, deze kaart echt wel flink veel geschreven erover. En dus echt kort is die. Ja, doolhof betekent eigenlijk dat dat het gewoon moeilijk is op het moment. En dat je eigenlijk bedenkt van, oké, hoe wil ik het allemaal hebben? Maar dat je eigenlijk heel vaak met vallen en opstaan steeds weer een stukje verder komt. Al zal het best wel moeilijk zijn. En dan geeft deze kaart ook wel aan dat het heel goed kan dat je weer van vooraf aan moet beginnen. Maar dan natuurlijk wel met meer kennis die je al hebt. Een breinbereker en gewoon van, nou wat moet ik allemaal doen? Ik zie het allemaal, ik weet het allemaal niet meer. Het is één grote brei in mijn hoofd. En wat kan ik veranderen om er nog echt iets van te gaan maken? Kan je natuurlijk ook alweer kijken naar de kaarten eromheen. Om meer verder te gaan weten over wat er met deze kaart aan de hand is. Hè? Dat om het wat extra te verduidelijken. Ik zal even opschrijven wat ik heb neergezet. Als je denkt dat je alles hebt gedaan wat je kunt, stoot je tegen een muur. En moet je opnieuw beginnen. Hè? Dat is eigenlijk wat ik al zei. Het kan zijn dat je nog even aan het doordenderen bent of even aan het bekijken van hoe wat. Maar je staat altijd wel, op een gegeven moment staat die muur en weet je even niet meer wat je moet doen en waar je moet beginnen. Doolhof, deze kaart laat weten dat je tot het einde toe door vallen en opstaan in beweging zult blijven. Er is geen snelle ticket dat leidt naar het succes. Deze kaart, dat geeft het gewoon. Deze kaart geeft dat gewoon niet aan. Er gebeuren dingen die je verwarren, waar je je hoofd over breekt. Dat zei ik eigenlijk al, een soort breinbreker. Een kaart dat je denkt, ik breek mijn brein zeg maar overal over en hoe moet ik het allemaal goed gaan doen. Dat is echt wel een dingetje hoor, met deze kaart. Over het maken van je weg, over je beslissingen, wat je het beste kan doen. Dus dat zal verwarrend voor je zijn. Misschien heb je doelen en bestemmingen die je wilt bereiken, maar is het moeilijk om daar te komen wat je had verwacht. Dus de kaart zegt eigenlijk wel dat het gewoon heel erg moeilijk is op het moment. Daar komt het ook wel steeds op terug. Maar zelfs dat je dus opnieuw zou kunnen beginnen of moeten beginnen, om het zo eens te zeggen. Wat wel heel leuk is, kijk, de kaart die telt geen één persoon, die telt te 4. Dus het betekent wel dat je niet alleen bent in je zoektocht, dat de andere mensen hebben dit ook al gedaan. En andere mensen kunnen je daarbij helpen. Dat wil hier ook zeggen, gewoon andere mensen willen je gewoon daarbij helpen. En zeggen dat je het
Dat je het ook met die mensen, met hun hulp kan doen. Dus sla die hulp niet af, weet je. Dus, wees wel zo dat je denkt, ik sta er niet alleen voor. Er is hulp en er is hulp onderweg en die sla ik niet af. Dus op zich is dat wel heel erg mooi. Nou, als de kaart andersom staat, dan komt er een oplossing. Dan gaat die brei uit je hoofd. Dan ineens komt er zo'n aha-moment, zo'n breinbreken. Of dat je ook echt denkt, ja, maar nu weet ik wat ik wil. En nu zit ik op het goede spoor. Dus dat zegt de kaart als die andersom wordt getrokken. Dat je ineens zo, ja, dan gaat er een soort waas van je ogen. En dan denk je, oké, en nu weet ik hoe ik het moet doen. Dat is ook weer het mooie van de kaart dan andersom. Ja, en dit is natuurlijk sowieso een leermoment. Het kan ook zijn dat je dat al een hele lange tijd weet. Maar dat de kaart je er nog eens extra aan herinnert van even door de zure appel heen bijten. Daarna komen er natuurlijk ook weer goede tijden. Alleen het is nu even moeilijk omdat je even het roer zeg maar kwijt ziet. Dit is geen rechte weg. Het is echt wel zeggen dat het best wel moeilijk is voor je. Het is geen rechte weg, het zijn bochten en bochten. Op een gegeven moment zal je wel onvermijdelijke fouten maken en zal je daar even rekening mee moeten houden dat die fouten ook gemaakt gaan worden. Weet je wel, en dat er soms ook wel fouten gemaakt moeten worden, maar zie dat dan ook inderdaad weer als leerdoelen en niet als fouten op zich, weet je wel. Dus zie het echt inderdaad als een leerdoel. En dat je daarvan ook gaat leren, weet je. Ja, het is gewoon even wel door die zure appel heen bijten, dat is absoluut zo. Maar goed, wat ik net al zei, die kennis, je hebt wel meer kennis om dingen te weten en dingen te doen, ook al zou je weer helemaal overnieuw moeten beginnen, die kennis is er wel. Dus dat allicht. Het doel in je dagelijks leven. Nou ja, op het moment is het heel goed mogelijk dat je denkt, wat moet ik doen? Wat in godesnaam moet ik doen? Ik weet het gewoon even niet meer. Ik heb een blur, ik weet niet meer wat ik moet doen. Ik heb het idee dat ik in cirkeltjes aan het draaien ben. Dat is wel als je deze kaart trekt. Dus eigenlijk zegt het probleem dat je niet weet wat je moet doen. Het is toch handig om te gewoon gaan kijken of je het probleem kan oplossen. En doe dat gewoon even in rust. Dus ga even een paar dagen ga even een paar uurtjes. Even denk aan niks. Misschien ook wel handig om een nachtje over te slapen. Want vaak in de nachturen als je slaapt, dan weet je 's morgens ineens het antwoord. En wat ook handig is een boekje bij je te hebben om te kijken. Als je ineens een antwoord, een ding hebt, dat je denkt, ja, hier kan ik wat mee, dat je dat kan opschrijven in je boekje. Het is best wel moeilijk, het zijn geen makkelijke oplossingen. Het zal je niet zeg maar even voor de wind gaan om het zo te zeggen. Het is echt even goed nadenken van hoe kan je hier uitkomen. Maar weet ook dat anderen je kunnen helpen, dat heb ik eigenlijk net al gezegd, maar weet ook inderdaad in je dagelijks leven dat anderen je kunnen helpen hierbij. En dat zij door dit proces al zijn gegaan. Dus vraag alsjeblieft ook raad aan al die anderen die jou hierbij kunnen bijstaan en helpen. Ik bedoel, je hoeft het wiel niet nog een keer uit te vinden als het al is uitgevonden. Dus als er anderen zijn die met hetzelfde beltje hebben gehakt, vraag dan gewoon raad aan hun, zodat ze en wie weet ook samen met jou, om erover te gaan sparren, om tot een oplossing te komen. En je hoeft het niet in één keer te doen, je kan het ook allemaal stapje voor stapje doen, dus doe het niet allemaal in één keer, dat gaat ook gewoon niet, weet je wel. Zorg eerst nou maar gewoon dat alles weer rustig dat je weer het overzicht hebt en alles weer op een rustig vaarwater kan komen. Ja, hoe komt het dat je die verbinding eigenlijk niet meer voelt? Dat het je dingen frustreert op het moment dat je denkt van, ik begrijp het ook allemaal niet meer. Ik dacht dat ik goed bezig was en nou ben ik weer terug bij af. Weet je, waar komt dat gevoel vandaan en hoe komt het dat je dat op het moment ook allemaal echt weer zo voelt en zo intens voelt? Heel goed om daarover na te gaan denken. Goed, ik zal even voorlezen wat ik heb getypt. Nou, toch houd je iets gescheiden van mensen of doelen. Wat is dat? Waardoor voel jij die verbinding niet meer? Het frustreert je dat je geen verbinding kunt maken met anderen. Het is echt wel een hele grote frustratie. Het kan ook een relatiegericht zijn.
werkgericht zijn. Financieel kan ook, het is maar net wat het item is eigenlijk. Maar het frustreert je gewoon op het moment dat je daar geen vat op hebt, om het zo maar eens te zeggen. Je hebt het al een aantal keren gedaan, heb je geprobeerd om die verbinding te maken, maar je hebt gewoon het idee, ik ben weer bij nul. Hè? Ik ben weer bij waar ik begon. En het is gewoon moeilijk voor me om nu echt iets te gaan bedenken. Dus omdat mijn hoofd gewoon één grote brei is. Nou, toch is het niet het moment om anderen de rug toe te keren, ook al heb je het idee van ja, ik heb het al een aantal keer geprobeerd. Als je bedenkt hoe je vooruit kunt komen, daar is het weer, en hiervoor plannen maakt, bedenk dan niet alleen hoe je individueel vooruit kunt komen. Het is eigenlijk wel een ding van meerdere mensen. Betrek die anderen erbij of die anderen erbij. Hoe kun je beide water bij de wijn doen en tot oplossingen komen waar de ander of de rest ook iets aan heeft. Dus waar de ander of de rest ook iets aan heeft. Dus hoe kan je dat weer bereiken? Tip. Nou, de doolhof-tip. Ik was natuurlijk weer bedacht me wat voor thema ga ik hier aan hangen. Je weet dat ik sinds een tijd al bezig ben met thema. Ik kwam ineens in mijn hoofd op van ik ga de thema's aan hangen. Daar zou je ongetwijfeld ook iets aan hebben. Daarom laat ik het thema grenzen stellen zijn. Grenzen stellen, eigenlijk ook weer dingen oplossen zoals de kaart aangeeft. Maar grenzen stellen, heel belangrijk thema. Ik denk daar kan ik absoluut wel iets mee. Nou, hoe doe je dit? Hoe kan jij je grenzen stellen? Hoe doe je dit op een makkelijke manier, zonder al te veel na te denken, dat het allemaal weer smooth en helder verloopt en zodat die brei ook weer in je hoofd weg kan gaan, zodat je deze kaart andersom trekt. Of ik weet natuurlijk niet, het kan zijn dat je ook deze kaart voor anderen trekt, maar in ieder geval, het thema is grenzen stellen. Ik heb 12 zinnen opgeschreven, wat het fijn is hoe je je grenzen kan stellen. Nou, doe ermee wat je wil, of doe er iets mee wat je niet wil, maakt niet uit. Kijk voor jezelf of je er iets mee kan. 1. Ga er eerst voor zitten om op te schrijven wat de grens voor je is. Dus waar zit jouw grens? Wat zijn jouw waarden en normen en waar zit jouw grens? Wat is op een gegeven moment hoe dat die grens bereikt wordt? Wanneer wordt die grens voor jou bereikt? Schrijf op voor jezelf wanneer dat is. En wanneer het was en hoe dat die ander er over jouw grens is heen gegaan. Dat is gewoon heel belangrijk om op te schrijven. Punt 2. Zorg dat je zelf duidelijk weet wat je wel wil en wat je niet wil. Super logisch zou je denken. Nee. Er zijn heel veel mensen die gewoon zelf niet weten wat ze willen, of die het niet goed kunnen overdragen, of hier veel te onzeker in zijn, doordat ze denken, dan gaat die ander bij me weg. Nee, doe dat nou niet. Die ander heeft ook juist behoefte aan wat jij wil. Anders of ze lopen over je heen, omdat ze niet weten dat ze over je heen lopen, of ze lopen sowieso over je heen, omdat je geen tegengas geeft. En dan denken ze, is wel lekker makkelijk. Maar ze weten natuurlijk ook niet wanneer jouw grens bereikt is, want het is voor iedereen anders. Dus zorg ervoor dat je duidelijk zelf weet wat je wil en wat je niet wil. Kijk hiernaar en schrijf het desnoods op. Dus kijk eerst, wat zijn je grenzen zelf? Als jij zelf nog niet weet wat je grenzen zijn en niet over hebt nagedacht, dan wordt het ook wel erg moeilijk voor de partner, maar ook wel voor jouzelf, want dan weet jij zelf niet waar je grenzen liggen. Nou, een mond vol, maar dat is wel erg belangrijk, in grenzen stellen. Nou, punt 3. Besef dat jij alle macht hebt. Ja, macht klinkt macht, maar je snapt wel wat ik bedoel. Je hebt recht op levensgeluk, dat als eerste natuurlijk. Je hebt echt recht op je eigen geluk, op je eigen levensgeluk. En je hebt recht op een positieve en ondersteunende omgeving. Daar heb je gewoon recht op. Dus is die er wel helemaal top? Is die er niet? Kan je dat nog veranderen? Valt daar iets aan te veranderen? Dat je dus met je partner of wat voor situatie dan ook kan praten. Of heb je alles al geprobeerd en dan is het zo van wil je dit nog? Dat is natuurlijk ook veel weer een andere vraag wat hierop voorborduurt. Nou, punt 4.
Andere mensen kunnen het niet weten wanneer ze over jouw grenzen heen gaan. Dat heb ik eigenlijk al gezegd, maar ik zeg het nog een keer. Als jij dit niet aangeeft, kunnen zij zich daar ook niet aan houden. Het is gewoon echt een logisch iets, maar heel veel mensen niet, want die denken daar niet bij na of die hebben daar nooit zo bewust over nagedacht. Dus neem dit gewoon mee als je hier nog nooit over na hebt gedacht. Nou, punt 5. Je bent er je bewust van geworden dat er iets fout gaat. Oké, dat is ook weer een bewustwording van, gaat het fout? Nou, daar word je je bewust van. Laat je het voortduren. Laat je het voortduren of voortkabbelen, omdat je gewoon anders, dat je het niet weet, omdat je anders bang bent. Voor de gevolgen of wat dan ook. En blijf je gekwetst worden, dan is het wel zo dat je dit zelf wel een beetje in de hand hebt. Ja, als je steeds gekwetst blijft worden, is het logisch dat je transparant wordt en dat je ook jezelf gaat uiten. Dat is echt wel belangrijk. Nou, 6. Wees duidelijk. Wees duidelijk. Zo niet, maar zo. Dus wees duidelijk echt in wat je wil en wat je denkt. 7. Wat ook wel heel belangrijk is, geef je grenzen zo vroeg mogelijk aan in de relatie of in de vriendschap. Wat dan. Dus laat het geen jaren voortsudderen, want dan wordt het moeilijker. Het is veel makkelijker om in je begin, zeker als je gaat samenwonen, gewoon je grenzen aan te geven. Kan op een hele redelijke manier, hoeft helemaal niet met ruzie of hoeft helemaal niet bang te zijn, maar geef gewoon je grenzen aan zodat de ander weet waar die aan toe is. En jij zelf ook met de ander natuurlijk, zodat hij of zij zich ook duidelijk kan uitspreken hiernaar. Nou, wees consequent. Niet de ene keer ja en de andere keer nee op hetzelfde, op hetzelfde onderwerp. Want dan weet de ander natuurlijk ook helemaal niet meer waar die aan toe is. Dus wees wel consequent in wat je doet en wat je zegt over hetzelfde onderwerp. Of als er een aanvulling is, is dat natuurlijk ook goed. Dat je denkt, oké, dat wist ik niet. Dus dan dat je je mening herziet. Maar wees wel consequent in wat je doet en wat je zegt. Nou, 9. Dus punt 9. Als hij over je grenzen, of hij of zij, ik doe even hij in de hij-vorm. Als hij over je grenzen heen gaat, geef hem dan niet wat hij verlangt. Dus dat je bang bent van, anders gaat hij me verlaten, of anders, en allemaal dingen in gaat vullen. Nee, eerst ben jij aan de beurt, dan is hij aan de beurt. En dat bedoel ik, eerst ben jij aan de beurt op een hele liefdevolle manier. Liefdevolle manier, liefde naar jezelf toe, dat bedoel ik. Dus geen egoïsme, dat bedoel ik helemaal niet. Ik bedoel echt een liefdevolle manier naar jezelf toe. Eerst ben jij aan de beurt en dan kan de ander aan de beurt zijn. Dus, als hij over je grenzen heen gaat, geef hem dan niet wat hij verlangt. Maar blijf bij je mening en zeg ook waarom je dat zo op die manier wil. Dat is het voor iedereen het allerduidelijkste. Nou, dan heb je 10. Ga de confrontatie niet uit de weg. Nee, wees gewoon jezelf en ga het niet uit de weg. Dat is echt belangrijk. Help eerst jezelf. Dat bedoel ik ook weer uit liefde. Dat is nummer 11. Dus help eerst jezelf. En als laatste. Heb jij het idee dat mensen toch niet luisteren? Dan is het misschien handig om te denken. Dan zou het misschien kunnen zijn dat ik wat meer zelfvertrouwen kan kweken. Ja, hoe doe je dat? Want dat is natuurlijk ook wel belangrijk. Hoe doe je dat? Nou ja, assertiviteitstraining, coachingstrainingen, dat is gewoon belangrijk. Paardencoaching kan natuurlijk ook. Maar sowieso assertiviteitstraining op wat voor manier dan ook. Want dan leer je gewoon die blinde vlek, zeg maar, die je hebt. Dat je denkt, reageer ik altijd zo? Dat heb ik nooit geweten. Dus zie het gewoon als een learning moment, als dat je echt wat leert op het moment. En dat je er ook wat steviger in je schoenen weer kan staan, zodat je ook weer wat duidelijker kan zijn en het allemaal wat makkelijker wordt in de relatie die je hebt of in de beginnende relatie die je hebt. Wat ook wel een goed idee is, en dat heb ik zelf een keer gehad, dat is systeem, misschien wel grappig dat ik die poppetjes heb neergezet, systeemtherapie. Dat doen ze vaak met Lego poppetjes en dan vaak met waar jij staat en waar je partner staat en dat soort dingen. En daar kom je ook heel veel over te weten. Het heeft mij enorm veel geholpen en misschien is het ook wel iets voor jou. Zoek het gewoon even op Google wat het is, systeemtherapie. Goed, dat was dus de tip, dat was het thema om het zo maar te zeggen. We gaan verder.
ik vergeet nog te zeggen. Ja, wat ook kan is natuurlijk zelfverdediging of jiu-jitsu en dat soort dingen. Maakt ook wel dat je je gewoon lekker voelt. Ook dat je je wat lekkerder voelt in je vel. Maar misschien kan het allebei. Je zou het ook allebei kunnen doen, weet je wel. Dat soort dingen. Goed, dat was het thema. We gaan nu verder met persoonlijkheidskenmerken. Nou, wil je dat graag weten? Wat de persoonlijkheidskenmerken zijn van iemand, van een nieuwe vriendschap, een nieuwe relatie, nou, wat dan ook. Misschien je baas of bezin, wat zijn de persoonlijkheidskenmerken? Als je dan deze trekt, nou is het best wel een beetje een warrig figuur. Iemand die altijd, weet je wel, lijkt wel altijd in de overgang zijn, om het zo maar te zeggen. Een warrig type. En verwarrend in hun denken, chaotisch, pechvogels, dat ook wel. En deze ezels tussen haakjes, stoten zich regelmatig aan een heleboel stenen. Dat is wel een dingetje. Ze kunnen hun doel niet bereiken en ze komen warrig over. Zeg maar dat. Dan hebben we is dit een persoonskaart? Dat is altijd maar de vraag. Met de Expanded Lenormand die zegt nee, het is geen persoonskaart. Natuurlijk wel, eigenlijk zijn dat alle Expanded Lenormand niet, behalve dan de extra vrouw en de extra man. Maar de rest zijn het geen persoonskaarten, dus daar zijn we heel snel mee klaar. Wat voor werk past bij je? Natuurlijk weer wat ik zelf even heb opgeschreven. Waarvan ik dacht van, oh ja, dat is wel een goed idee, of daar kan ik wel wat mee. Ja, dan ga ik iets zeggen wat heel logisch is, tuinman, heel logisch. Tuinarchitect, dat kan ook. Bedrijfsvoorlichter bij een agrarisch bedrijf. Oké. Assistent plantenteelt of wat dan ook, in ieder geval dat soort dingen. Botanicus, ja, dat is dus een plantkundige, een wetenschapper die plantkunde beoefent. Je hebt ook altijd botanische tuinen. Dat is ook wel super leuk om heen te gaan. In Rotterdam zit er ook eentje in Kralingen. En leuk om fijn om tot rust te komen, is ook wel een idee. Om een botanische tuin te gaan, even zen te worden en weer je gedachten te laten gaan, zodat je weer een goed idee kan krijgen. Zodat het zo gaat liggen. In combinatie met de andere kaart. Nou, trek je het doolhof met de roede. Dus zo. Ik zal het even zo laten zien. Het gesprek uit zich in woede en leidt naar niets. Dus het gesprek wat jullie hebben, dat uit zich in woede en leidt naar niets. Jullie luisteren niet naar elkaar. Ik spreek even in de jullie vorm, maar het kan ook anders. Maar in ieder geval, dan weet je een beetje wat ik bedoel. Dan het doolhof met de vogels. Even de expanded vogels, die kunnen het zijn. En dan gaat het gesprek wat dieper. Of de gewone vogels bij de gewone Lenormand. Dat kan ook. En dan gaat het gesprek wat minder diep. Maar ja, dit is altijd van zo'n smooth talker, heb ik wel eens een keer gezegd. Dat kan ook, dat je het met z'n tweeën trekt. Maar oké, laten we gewoon even een van de vogels nemen. Een gesprek om de verwarring te doorbreken. Dus maak een gesprek met elkaar om de verwarring te doorbreken. Dat is echt super belangrijk. Het is een soort tipkaart in feite. En dus dit is dan een beetje een gewoon gesprek. Maar dit is dan echt een heel diep gesprek van dat het nodig is om die verwarring te doorbreken die je hebt, zeg maar, met de ander. Dan het doolhof met het kindje. Komt het zo. Dan is er is verwarring omtrent een kind. Oké. Nou ja, wat voor verwarring kan je misschien ook wel weer kijken naar de kaarten die er omheen liggen, natuurlijk. Trek je de doolhof met de berg, dus zo. De verwarring is compleet en de problemen stapelen zich op. Oké. Leermomentje, het wordt tijd om daar iets aan te gaan doen. Dus de verwarring is compleet en de problemen die stapelen zich op. Nou, dan hebben we de doolhof. Trek je die samen met de Heer. Dus zo, er is verwarring omtrent deze man, dat is hetzelfde als het kindje. Dus er is een verwarring omtrent, zeg maar. Het kan natuurlijk ook zijn dat dit je relatie is. Maar het kan ook heel goed zijn dat het nog niks is, of dat het een ex is, of dat het nog geen relatie is.
En dan is er ook verwarring omtrent deze man, zeg maar. Dus dat maakt natuurlijk niet uit welke je trekt. Of in die zin, dat de andere heer staat vaak voor relatie. En deze heer staat vaak voor dat het nog geen relatie is. Of dat hij het nog geen relatie noemt natuurlijk. Of dat het een ex is van je. Of nou ja, wat voor man dan ook. Het ligt natuurlijk aan wat jij dat, zeg maar, hem als titel hebt gegeven, om het zo maar te zeggen. Maar meestal is het wel zo, deze relatie en deze voor een relatie die nog niet aan is of heel pril, dat het eigenlijk nog geen relatie is. Nou, dan als laatste het kompas, dus het doolhof met het kompas. Dus zo. Trek je doolhof eerst en dan met het kompas. Je gedachten lopen in een cirkeltje. Ga je focussen op je plannen. Gedachten die zijn in een cirkeltje aan het draaien, dus ga je focussen op je plannen. Dus de doolhof, wat best wel een leermoment kaart, om het zo maar te zeggen. Ja, die heb je gewoon nodig in het leven en ook in de Lenormand. Het zou wat zijn dat alleen maar positieve kaarten zouden zijn. Dan zou je ook denken, oh, dat saaie de normaal set is dat eigenlijk. Of een saaie orakeldek is dat. Dus leermomenten, ja, die zijn er gewoon nodig in het leven. Dus zie je het gewoon als leermoment. En deze kaart is wel het trek je wel aan je jasje van, weet je wel. Oké, leermomentje, even nadenken. Dus dat, nou ja goed, dat hoort er ook bij. Ik vind het wel een hele mooie kaart, een hele duidelijke kaart. En zo is het natuurlijk ook wel superleuk als het allemaal weer achter de rug is natuurlijk. En dit was dus kaart 43, labyrint of doolhof, wat je wil. En mocht je er nog een vraag over hebben, dan kan je hem hieronder stellen. En de volgende keer gaan we het hebben over kaart 44. Jee, de laatste, de Mohikanen. De laatste kaart van de Expanded Lenormand van Giro Marchetti, de Gilded Reverie set. Nou, dat is de loop. Of het vergrootglas. Maakt niet uit wat jij wil. Daar gaan we het dus de volgende keer over hebben. Goed. Dat was die dan. We zijn er weer doorheen. Gaat snel. Het was ongeveer een half uurtje nu. En het kan zijn dat je denkt, oh ja, maar ik heb de kaart ergens anders voorgelegd. Of dat en dat is uitgekomen. Het gaat natuurlijk niet echt om readings, maar wel om wat valt je op zeg maar bij deze kaart. Dat ben ik wel benieuwd naar. Wat valt je op bij deze kaart? En dan hoor ik het graag. Het kan zijn dat je het op een andere manier hebt gelegd. Of dat je denkt, oké, maar die kaart staat ook wel ergens anders voor. Want dat heb ik zo zelf ontdekt. Dan hoor ik het heel graag, want dan neem ik weer mee mijn eigen leggingen. En voor de anderen is dat natuurlijk ook heel fijn om te weten van, oké, hoe en wat. Nou, dat was die. Dus de volgende keer. Er zullen nog ongetwijfeld een paar filmpjes, korte reading filmpjes van mijzelf ten tonele verschijnen. Maar daarna ga ik het dus hebben over de loop, over het vergrootglas. En dan is het einde wat betreft alle kaarten apart hebben genoemd. Ik heb er wel geloof ik iets van 3 jaar, misschien wel 4 jaar over gedaan. Of misschien wel 5 jaar, ik weet het niet. Fred zolang dat ik ben volgens mij begonnen. Mijn eerste filmpje was, dat was De Ruiter. Hè? Dat was geloof ik weer 4 of 5 jaar geleden. De tijd gaat zo snel. Maar in ieder geval, ik ga nog wel andere dingen doen. En broeden op andere dingen. Ik heb wat dingen in mijn hoofd. Dus het komt helemaal goed, weet je wel. En het kan ook zijn dat je denkt van, oké, ik mis nog een filmpje ergens, of ik wil nog wel, nou ja goed, er is nog een filmpje wat ik nog wel extra wil, of wat dan ook, zeg het me, want dan, als het een goed idee ga ik daar gewoon mee aan de slag, dus je weet het nooit. En super bedankt voor het kijken, en ik zou zeggen tot de kaart, de volgende, het loop, het vergrootglas. En dan ga ik je weer zien en horen. Oké, doei doei!